Een hele goede middag op deze woensdag. Het is 9 november. Ik ben klaargemaakt. Leuk dat je kijkt naar een nieuwe weekvlog. Zo, dat was even een nies. Ik heb eventjes een... Dit is wel lekker een lekker stofje qua truitje. Maar hij is dus niet super dik. Maar ik ga zometeen aan de poets. Ik had voor jullie trouwens nog eventjes het schoonmaken van de kwasten gefilmd. En ik heb nog wat schoongemaakt in de keuken waar ik heel trots op ben. Dus dat zal ik, jullie dan eventjes laten zien. Want mijn moeder had dat dus ook gezien. Die had dat dus willen doen toen op mijn verjaardag, toen zij hier wat dingen heeft gedaan. Maar ze kon er niet bij. Ik kon er dus wel bij met een stoel. Anders was ik ook te kort. Maar dat was wel gelukt. Dus daar was ik best wel trots op. Dus dat wil ik jullie dan even laten zien. Ik heb gisteravond weer Bureau Arnhem gekeken en ik moet zeggen, ik ben gewoon echt soms zo stom verbijsterd. Er was nu ook een man die was zo aan het schelden met ziektes en zo. Ja, daar hou ik totaal niet van, maar die politie die blijft dan wel heel rustig. Dat je echt ziet van hoe bewaren jullie je kalmte, hoe kun je het? Maar goed, het was best wel goed gelukt moet ik zeggen, dus ja, was wel weer interessant. Daarna heb ik nog even Fortnite gedaan en een stukje van Kees van der Spek gezien. Dat vond ik trouwens ook wel heftig. Ik heb het nog niet helemaal afgezien, maar het ging over een broer en zus. En die wilden hun vader geloof ik confronteren, want hun hadden niet echt een hele fijne jeugd gehad. Ook wel met slaan en zo. Dus ik ben wel heel benieuwd hoe dat verder gaat. Toen heb ik de vlog in elkaar gezet. Of eigenlijk afgemaakt, want ik had het grootste gedeelte al klaar. Dus ik heb hem nu helemaal afgemaakt. Toen ben ik foto's gaan bewerken, die heb ik nog niet helemaal afgekregen. Maar daar ga ik vanavond even mee verder, want dat is echt heel weinig werk nog maar. En toen ben ik mijn Netflix-serie gaan kijken. En het was de laatste aflevering en ik was serieus heel teleurgesteld. Want je maakte in één keer een hele grote sprong in de tijd. En dat kreeg je ook helemaal niet mee, want toen het was dat een van die personages zei... Ja, maar we zijn een jaar verder. Ik dacht, oh... Oké, zijn we ineens zo ver. Maar het had gewoon zo'n einde waarvan ik dacht van... Nou, dit is echt heel slecht. Ja, kijk, het zou een einde kunnen zijn waar ze nog een seizoen bij kunnen maken. Maar ik vond het zo'n drama dat ik dacht van... Nou, dat vond ik wel een beetje een tegenvaller. En daarna heb ik Suspects gekeken. Dat was trouwens ook wel weer spannend. Ik vind het best wel een goede serie. Jammer dat ze het eigenlijk toen de tijd niet op tv hebben uitgezonden. Maar goed, nu ik Videoland heb, kan ik het lekker terugkijken. Ik ga nu eventjes lekker hier aan de gang. Ik ga jullie even laten zien hoe dat ik mijn kwasten heb gewassen en wat ik dus in de keuken heb gedaan. Want ik ben wel heel benieuwd wat jullie er ook van gaan vinden. Dus ik ga muziek aan doen en dan ga ik hier eventjes lekker aan de gang. En ja, daar heb ik wel even zin in. Zoals je kan zien is dit ook niet al te proberen. Nu wil ik even gaan kijken of ik dit allemaal schoon kan schuren. Ik weet niet of het lukt, maar we gaan in ieder geval eventjes een poging wagen of dat het lukt om schoon te worden.
ben best wel tevreden hoe het er nu uitziet. Het is in ieder geval een stuk schoner. Dus het is weer wit. Dus dat is ook wel leuk om te zien. Dus ja, ik ben eigenlijk wel tevreden hoe het er nu bij staat. Dus dat is fijn. Ik heb dus dat kussentje gewassen wat ik bij mijn opa had meegenomen, deze. De vlek is eruit, want ik moest hem nog steeds wassen. Ik wilde hem in de handwas doen. Hij kon ook niet op een andere stand. Maar ik denk, ja, ik ga niet voor één kussentje die handwas aanzetten. Maar ik had nog wat nieuwe pyjamas en zo liggen. Die moest ook even gewassen worden, dus ik mooi allemaal weer klaar. Ik ben wel blij. Hij ruikt ook gelijk weer zo lekker fris. Dus dat is wel leuk. De kat is daar nog even aan het eten. Ik heb de boel weer lekker schoon. Ik voelde me gelijk zo fris dan weer in mijn eigen huis. Ik weet niet wat dat is. Ik krijg er gewoon altijd een heel fijn gevoel bij. Als het allemaal weer lekker gedaan is. Dus dat is wel weer lekker. Ik heb de lampjes ook al aan, want het werd alweer een beetje donker. Maar op zich wel weer gezellig zo. Dus ja, ik ben eigenlijk wel weer tevreden met wat ik allemaal heb gedaan. Ik ga zo even lekker relaxen. Dan ga ik straks lekker douchen en eten. Vanavond heb je het perfecte plaatje, maar ik heb twee schermen, want er is ook Ajax. En Ajax moet tegen Vitesse. En ik hoop natuurlijk dat we winnen. Dus ik heb sowieso dan twee schermen, dus het perfecte plaatje. Ik denk dat ik daarna even Kees voor een spek ga afkijken en even een stukje ga doen nog van Splatoon. Ik moet dus even mijn blogpost schrijven, daar moet ik even een paar foto's nog voor bewerken. Dan kan de vlog online en dan, of ingepland worden, moet ik even een thumbnail bij maken. Dan moet ik een nieuwe serie uitzoeken en ik weet eigenlijk nog niet welke. Ik had er wel eentje gezien, maar ik weet dus niet of het nagespeeld is. Die zag er wel interessant uit, maar ik weet ook niet hoe hoog de matchscore met mij is. En dat gaat over de serie, want ik had er eventjes een screenshot van gemaakt. Die staat ook vrij hoog. Dat is de serie Killer Sally. Het gaat over een bodybuilder en zij zou haar man vermoord hebben als ik het goed heb. Dus ik ben eigenlijk wel benieuwd of dat een hoge matchscore met mij heeft. En misschien wil ik dat dan wel gaan kijken. Maar dan moet ik dus nog eventjes kijken. En ik heb vanavond weer lekker oogappels. Dat is ook wel weer lekker. Dus ja, dat wordt mijn avond. Ik wacht even tot de katten hier op hebben. En dan ga ik lekker relaxen. Dus ik zou bij deze in ieder geval zeggen tot morgen. Een hele goede middag op deze donderdag. Het is 10 november. Ik ben klaargemaakt. Mijn coach komt zo. Want ik ga zo weer boodschappen doen. Ze had gevraagd of hij iets eerder kon. Dat ging niet redden. Ik zeg, nou, 1:30 lukt wel. Dus eigenlijk 1:45 komen. Dat was ook prima. Dus dan heb ik zo meteen nog even om stoel te zuigen en zo. Maar ja, gisteravond had ik dus twee schermen. Want ik heb Ajax gekeken waar ik niet heel gelukkig van werd. We begonnen al vrij snel met voorsprong. Maar ook daarna wist Vitesse vrij snel terug te komen. Dus toen stonden we weer achter. Uiteindelijk is het 2-2 geworden. Dus nou ja, liever dan gelijk spel dan helemaal niks. Nou, ik heb daarna eventjes, ik heb dus tegelijkertijd bedoel ik het perfecte plaatje gekeken. Wat ook wel weer, ja, het was wel weer leuk. Maar je kijkt er anders naar, omdat je favoriet er al uit is. Dus ja, ik heb nu momenteel ook niemand meer waarvan ik denk, nou, ja, met winnen. Het maakt me nu niet meer zo heel veel uit, omdat degene, ja, waar ik voor was, dus er al uit is. Maar op zich wel leuke shoots, want er was nu ook met familie en vrienden erbij. Dus dat vond ik wel leuk. Daarna heb ik even Kees van de Spek afgekeken en heb ik nog even Splatoon gedaan. Dat ging op zich wel lekker, dus dat was top. Toen heb ik mijn laatste foto's even bewerkt. Heb ik mijn blogpost geschreven, nou de vlog ingepland. Thumbnailtje gemaakt en zo. Toen ben ik een nieuwe serie gaan uitzoeken. Ik zal hem eventjes opzoeken, want ik had er eventjes een screenshotje van genomen. Hoe die serie nou heet, want anders dan dacht ik dan is het weer zo'n drama. Maar zat ik wel gelijk lekker in, moet ik zeggen. Dus ik ga eventjes kijken hoe die nou heet. In de fotogalerij. Zie ik hem hier. From Scratch. Dus het is weer een miniserie, maar ik vond hem gelijk wel heel erg leuk. Ze speelde zich een deel af in Italië. Dus ik ben wel heel benieuwd hoe dat nu verder gaat. Dat meisje werd uiteindelijk daar verliefd en zo. Dus nou, hartstikke leuke serie. Echt zo'n serie waar je niet zoveel bij na hoeft te denken. Maar gewoon lekker luchtig en zo is ook wel eens lekker. En daarna had ik oogappels. Dat was de laatste aflevering. Daar had ik al een beetje het vermoeden van. Want ja, we zijn alweer een tijdje op weg. Dus ik denk, nou, de laatste zal er binnenkort aankomen. Dat was dus nu. Daar heb ik ook alweer heel erg van genoten. Maar altijd wel, ja, als de laatste is. Goed, ik ga even stofzuigen. Eventjes nog wat drinken. En dan ga ik straks de deur uit. Even schoenen pakken en zo. Kan moeilijk om me sloffen. Zou zo raar zijn, hè. En ik probeer jullie nog eventjes mee te nemen en dan zie ik jullie sowieso weer als ik thuis ben.
Zo, ik ben weer thuis. We gingen vandaag naar de Action en naar de Libra. Dat wist ik eigenlijk niet. Dat was spontaan. Ik wist niet of dat vandaag kon. Dat gingen we dus doen. Dus ik heb alvast Sinterklaas cadeautjes gekocht. Maar ik heb ook boodschappen gedaan. Die zal ik even laten zien. Oh ja, ik heb allereerst bij Zeeman heb ik Sinterklaas stickers gekocht. Vond ik wel leuk voor op het raam. Beetje Sint. Dus dat ga ik dan zaterdag ook opplakken. Dus dat is wel leuk. Ik heb een zakje met pepernoten. Slavinken. Chocoladeletjes voor bij de koffie. Ze hadden geen A. Ik heb voor Bami en macaroni gekocht. Want het was niet 2 voor 1 plus 1 gratis, zeg maar. Ik zit al even in mijn kleed trouwens. Ik vind het koud. Maar opschuimmelk. We hadden nou hier ook de haver. Die hadden we nog nooit gezien. Zakje spinazie. Koffiepads. Ik wist niet of ik ze nog had. Daar had ik later een beetje spijt van. Toen zag ik bij de Plus dat het volgens mij ook 1 plus 1 was. Dus ja, dat was beter geweest. Ik heb weer een keer Nesquik gekocht. Dat vind ik ook nog wel eens lekker. S'avonds zo'n dingetje met Nesquik. Die. Spekjes. Boontjes. Even nieuwe handschoentjes. Gehakt, want ik ga straks macaroni maken. Frietsaus. Chocomel. Patat. Aardappeltjes. Champignons. En kattenvoer. En dat was alles. Ik ga dit even opruimen. Dan ga ik nog even lekker relaxen. Dan ga ik straks lekker douchen. Mijn nagellak gaat eraf. Het ziet er niet meer uit. Eten maken. En dan vanavond kijk ik weer het roer om. Na goede tijden. Ik ga nog even wat terugkijken. Ik wil nog even Splatoon doen. Dan ga ik mijn foto's bewerken. En dan ga ik weer lekker mijn serie kijken op Netflix. En weer Suspects. Dus dat wordt het ook. Ik heb jullie geprobeerd bij de Action eventjes mee te nemen. Want ja, dat was wel eventjes weer leuk dat ik daar nu even ben geweest. Maar goed, ik ga jullie dan in ieder geval gewoon morgen weer zien. Want ik ga nu verder toch niks meer doen. Dus ik zou bij deze zeggen tot morgen. Goedemiddag op deze vrijdag. Het is 11 november. Ik ben klaargemaakt. Ik heb een beetje last van de zon. Die schijnt precies in mijn gezicht op de plek waar ik altijd zit met het vloggen eigenlijk. Dus ik heb even het gordijn iets dichtgetrokken. Ik moest even een mailtje sturen naar mijn coach. Want die zou even wat dingen voor mij uitprinten. En ze had dus geen printer ink meer. Dus gisteren heeft ze die gekocht. Toen ging ze dat vandaag uitprinten. En toen bleek er dus toch één brief nog te ontbreken. Dus die heb ik net eventjes opnieuw gemaild. Dus als het goed is, moet het nu goed zijn. Dan kan dat mooi op de post. Nou, ik las nogal wat schokkende berichten omtrent het Sinterklaasjournaal. Dat is weer begonnen. En heel veel kindjes die waren dus helemaal verdrietig. Want het schijnt dat de stoomboot aan het zinken is. Dat hoorde ik gisteren al van Nathalie. En Lente, die dacht ook niet dat het goed kwam. Nou ja, Lente is 2. Die zal dat allemaal nog niet zo heel goed snappen. Moet je nagaan als je een kind hebt die dus wat ouder is en die dat supergoed snapt. En die kinderen die waren dus helemaal aan het huilen. Nou ja, dan zit je als ouder wel mooi met een kindje dat helemaal verdrietig is. Want ja, je kunt wel tegen het kindje zeggen, maar het komt goed, het komt goed. Maar ja, die gaan dat natuurlijk niet geloven. Dus ik denk wat dat betreft dat ze niet het allerbeste scenario hebben gekozen voor de verhaallijn dit keer. Ja. Ik snap dat het moeilijk is om elke keer weer wat nieuws te verzinnen. Maar ja, dit gaat natuurlijk wel te ver als je huilende kinderen hebt. Dat is natuurlijk niet de bedoeling. Maar goed, het zal uiteindelijk allemaal goed komen. Maar ja, hè, het is voor nu wel even sneu. Ik las ook net dat Pierre Carnier overleden was. Alias vader Abraham. Daar hoorden we de laatste jaren sowieso al niks meer van. Die leeft ook heel erg in luwte en teruggetrokken. Dus 87... Ja, op zich een mooie leeftijd, weet je. Ik bedoel, als je soms ziet dat mensen tegenwoordig wel veel ouder worden. Ja, ligt het ook een beetje aan de kwaliteit van leven. Ik bedoel, als iemand 90 is en is nog super vitaal, super fit, dan kan nog van alles doen. Ja, dan is het heel anders als stel dat iemand wat minder kan. Maar goed, dat wisten we verder ook niet, want we weten verder niks meer. Maar het is nooit meer de smurfen in ieder geval. Daar ken ik hem dan vooral van die smurfen. Ik heb gisteravond weer het roer omgekeken. Dat was op zich wel weer leuk, maar ze gingen het ook absoluut niet redden. Dus ik denk soms wel eens waar beginnen de mensen aan. Dan ben ik zo blij dat ik in mijn eigen huisje zit en al die romslomp niet aanhaal. Maar het is wel leuk om te zien.
Ik heb nog even Splatoon gedaan. Op zich ging het wel lekker, maar ik had wel een paar levels die ik dan niet snapte. En dan probeer ik dat op te zoeken op YouTube. Om eventjes een handvat te krijgen van, joh, hoe kan ik verder? En sommige dingen staan er dan nog niet op, dus dat is soms wel lastig. Macaroni was op zich wel lekker, maar ja, dan heb ik er op een gegeven moment genoeg van. Dan heb ik, ik geloof dat ik een bord of drie leeg heb gegeten. En dan denk ik ook, oh, dan kan ik het ook even niet meer zien. Ik heb ook nog foto's bewerkt. Toen ging ik de Netflix-serie kijken. En het schijnt dus dat ik weer een zielige Netflix-serie heb uitgekozen. Want ik zag alleen maar zoetsappig staan. Ook wel een beetje drama, maar het zag er allemaal wel liefelijk uit. Maar ja, het blijkt dus dat ik echt een tranendal heb gekozen. Ik heb nog niet moeten huilen. Wie weet komt het nog, maar er komen volgens mij nog wel wat heftige dingen aan, wat ik heb begrepen. En daarna heb ik Suspect gekeken, dus dat was het ook. Ik ga zo even een was aanzetten, dan ga ik eventjes de slaapkamer weer lekker doen, want die is weer aan de beurt. Lekker weer mijn bed verschonen en alles. Dus daar heb ik wel zin in. De boodschappen moeten naar boven, ook eventjes de spullen van de Action en zo. Dus dat moet ik allemaal nog wel eventjes doen. Dus dat ga ik zo eerst eventjes doen, want het staat nu allemaal een beetje in de weg. Maar goed, ik ga jullie weer meenemen, dus ik ga mooi eventjes aan de gang. Het eten is op hier voor de katten. Ik ben lekker klaar. Weer een hele schone slaapkamer. Zo fijn altijd. En ja, heerlijk weer een schoon bedje. Ik kan er altijd intens van genieten. Ik weet niet hoe dat bij jullie zit. De was die is ook bijna klaar. Daar kan die zo ook te droog in. Dan heb ik die in ieder geval weer weg. Maar het was wel weer eventjes lekker. Gewoon eventjes lekker aan de gang. Ik werd er wel weer blij van. Schoon lekker vanavond dan in een schone pyjama in een schoon bed. Vind ik altijd heel lekker. Ik hoorde van Nathalie dat Lente inmiddels geloofde dat het weer goed komt met Sint. Dus dat is natuurlijk mooi. Ik ga zo eerst even wat drinken, want ik heb een droge mond. Dus ik moet echt eventjes wat vocht bijvullen. Dan moet ik ondertussen even wachten tot de was klaar is. Misschien dat ik alvast wat ga afplakken voor morgen met schilderen. Maar moet ik even kijken. Dan ga ik eventjes lekker relaxen en dan straks douchen en eten. Vanavond kijk ik weer de Mask Singer. Wel weer zin in. Is altijd wel weer eventjes leuk. Ik ga nog eventjes Fortnite doen en dan ga ik mijn video in elkaar zetten, mijn blogpost schrijven. Dan ga ik verder met de Netflix serie en dan ga ik Roze Gerobbeld Kalijn kijken. Dus dat wordt het dan ook verder, dus niet heel veel bijzonders. Dus ja, op zich gewoon een lekker avondje. Ik ga nu in ieder geval eventjes, even zorgen dat de was, wachten tot de was klaar is. Even wat drinken en zo. En dan ga ik even lekker relaxen. Dus ik zou bij deze in ieder geval zeggen tot morgen. Een hele goede middag op deze zaterdag. Het is 12 november. Ik ben klaargemaakt. Ik heb niet het allerbeste licht, zie ik al. De zon schijnt en ja, die komt dus net via het raam binnen. Dus het gaat allemaal niet zo heel lekker. Maar oké. Het is de dag waarop Sinterklaas is aangemeerd. Het schijnt allemaal goed gekomen te zijn omdat hij met het vliegtuig is gekomen, hoorde ik al van Nathalie.
Lente zat ook klaar met haar pietermutsje op. Dus dat was allemaal heel schattig. Dus ik denk dat de kindjes en de ouders weer rustig kunnen slapen. Al zullen ze vannacht misschien wel weer benieuwd zijn of dat er dan natuurlijk morgen wild in hun schoentje zit. Maar goed, het is allemaal goed gekomen. Ik heb gisteren The Masked Singer gekeken. Ik had echt letterlijk geen idee wie erin zat. Ik wist het gewoon niet. Ik vond de hints niet echt duidelijk. Ik was ook wel verbaasd wie er uiteindelijk in zat. Maar goed, daarna heb ik even Fortnite gedaan. En dat ging op zich best lekker, want ik was op een gegeven moment... bleek ik nog maar met één andere persoon te zijn. En ik was sneller dan die persoon, want ik speelde gewoon alleen. En die heb ik dus geëlimineerd. En toen was dit het resultaat. Ik heb er een foto van gemaakt. Kijk, wacht even hoor. Oh, dit gaat niet. Nog even. Hé, wat een gedoe. Kijk, ik was eerste geworden bij Fortnite. Hoe tof. Dat is mij gewoon nooit gelukt in mijn eentje. Dus ik was heel trots dat het me was gelukt. Ik heb gewoon voor de allereerste keer, als ik alleen speelde, een kroontje gewonnen. Ik heb de video in elkaar gezet. Ik heb mijn blogpost geschreven. Toen ben ik de serie verder gaan kijken. Dit was allemaal nog best oké. Maar volgens mij begint vanavond de ellende bij deze serie. Dus ik ben heel benieuwd. En daarna heb ik Roze Geur Wat Kaluim gekeken. Dus dat was het ook wel. En ik ben een boek aan het lezen. Op zich gewoon een heel leuk boek. Ik moest eerst even inkomen. Maar uiteindelijk vind ik hem toch wel heel leuk. Ik vond er ook weer drie nieuwe boeken. Dus die kon ik ook weer mooi eventjes meepakken. Want dan was ik al heel benieuwd. Dus dat was weer top. Goed, de planning. Ik ga zo meteen eerst even stofzuigen en de bakken scheppen. Dan ga ik verder met het afplakken van de keuken. Want ik kon gisteren op een gegeven moment niet verder. Want ik moest ook nog in het keukenkastje zijn. Dus ja, daar moest ik nog eventjes wat glas en zo uit hebben. Ik denk, nou, dan doe ik dat morgen wel. Dan moet ik de muur eventjes ontvetten. En dan kan ik verder met het verven. Ik ga dus niet de muur in één keer doen. Het is, ik ga beginnen met het lastigste stuk. En dan maak ik het volgende week gewoon af. Dus dat is wat ik van plan ben. Dus ik ga jullie daar gewoon weer in meenemen. Ik ga het nu eerst eventjes stofzuigen en zo. En dat doen. En dan ga ik beginnen met afplakken. Dus ja, tijd om even wat te gaan doen. Bij de Action eventjes handschoentjes gekocht en ook een kwastje. Zodat ik dat eventjes kan gaan gebruiken. Dus ik ga nu eventjes zo omkleden en dan gaan we eraan beginnen. Dus ja, ik heb er wel zin in.
Nou, dit is hem dan, de roze kleur. Ik vind hem dus zelf heel mooi. Ik heb hem dus tot helemaal daarboven. Hier ben ik dus gestopt. Want ja, hier zit die plank. Dat moet er eerst allemaal af volgende week. Maar ik vind het voor nu echt wel heel erg mooi. Ik weet niet of het beter wordt als ik het licht erbij aandoe. Dan zie je de kleur nog net weer iets anders. Maar ik vind het echt wel een hele mooie kleur. En ja, ik ben wel blij met de tape. Hier en daar zie ik echt nog wel dat hij nog eventjes een beetje aangestipt moet worden. Maar voor nu ben ik echt wel heel tevreden. Dus ik vind het echt wel heel erg mooi zo hoor. De eerste lading roze verf zit erop en ik moet zeggen dat ik eigenlijk wel heel tevreden ben. Wel heel blij dat ik goed heb afgeplakt. Ik heb dus eerst met de kwast de randjes gedaan. Ik heb geprobeerd om het te filmen voor jullie, maar het viel niet zo heel goed mee om een juiste positie te vinden voor mijn camera. Omdat ja, ik ook zeg maar boven aan het werk was en het dan een beetje smal wordt. Dus ik weet niet of dat heel goed over is gekomen. Maar dus eerst een randje gedaan, omdat ik natuurlijk goed had afgeplakt met tape. Zie je gewoon nu wat verf op de tape zitten, maar dat is natuurlijk prima. Ik denk wel dat hij hier en daar misschien nog even een extra laagje nodig heeft. Want hij zou op zich in één keer dekken en dat doet hij ook wel. Maar dan zie ik toch hier en daar nog wat witte strepen die ik dan even weg wil werken. Maar dat ga ik dan volgende week doen. Want dan kan ik aanstaande week ook die plank er even afhalen. Dat kan dan helemaal schoongemaakt worden. En dan kan ik de rest eventjes afplakken en ook even wat schoonmaakwerkzaamheden verrichten. Dus ja, eigenlijk is het niet zo'n heel groot deel meer wat moet. En als ik zie hoe snel dit ging, ik had dus voor het kleine rolletje gekozen. Dat ging eigenlijk wel heel erg makkelijk. Maar ja, het lastigste stuk is gedaan. Ik vind de kleur wel heel mooi. Ik maakte het blik open, daar zag ik eerst nog tegenop, want dat heb ik nog nooit in mijn leven gedaan. Want ik was eigenlijk vooral emmertjes gewend. Ja, dat ging dus met de schroevendraaier best wel makkelijk. En toen dacht ik, oei, het ziet er best wel waterig uit, maar ik moest natuurlijk nog roeren. En toen pas zag ik echt hoe mooi die kleur roze werd. Ja, ik vind hem echt prachtig. Ik ben heel benieuwd wat jullie ervan vinden. Maar ja, het eindresultaat is natuurlijk pas het mooiste als die hele keuken klaar is. Maar ik ben voor nu in ieder geval wel al heel blij ermee. Ik heb nog even mijn blogboek bijgewerkt voor YouTube en mijn blog dus. Dat klonk een beetje dubbel. Nu ga ik zometeen even lekker relaxen. Ik denk dat de lampjes zo alweer aan moeten, want het begint weer aardig donker al te worden. Vanavond is er Ajax. Ik weet niet of ik daar heel gelukkig van ga worden, omdat ze de laatste weken niet fantastisch hebben gespeeld. Maar ik ga wel eventjes aanzetten. Ik ga de Big Show eventjes kijken en het Gouden Uur. En ik denk nog eventjes Code van Koppens terugkijken. Want je hebt morgen nog één keer, weet ik veel. Dan kan ik het vanaf volgende week gewoon weer gaan volgen op tv. Dus dikke prima. Maar goed, eerst zometeen even lekker relaxen en dan straks eten. En dan lekker op de bank voor de televisie vanavond. Ik wil nog even GTA proberen, maar daar zat ik vorige week heel erg in vast. Dan ga ik het grootste gedeelte van de vlog al in elkaar zetten. En dan ga ik verder met de Netflix-serie. Ik hoop dat ik het droog hou. Maar misschien vind ik het niet zo heel emotioneel. Dat ga ik zien. En dan ga ik daarna weer Roze Robot Klein kijken. Ik ga in ieder geval nu lekker relaxen. Dus ik zou bij deze in ieder geval zeggen tot morgen. Dan gaan we trouwens ook even de stickers plakken van Sinterklaas. Want daar ben ik dus nu niet meer aan toegekomen. Maar dat doe ik dan morgen eventjes. Dus dat zullen we morgen dan eventjes gaan doen. Dat is dan eventjes handiger. Maar goed, nu is het tijd om te relaxen. Dus tot morgen. Een hele goede middag op deze zondag. Het is 13 november. Nou, ik heb gisteravond Ajax gekeken. Maar het was zoals ik verwachtte een drama tegen Emmen. Gelijk gespeeld. We staan nu wel weer tweede. Het is nu even afwachten wat Feyenoord doet. Maar ik denk dat we sowieso eerste blijven. Want ja, ook al zouden ze verliezen, staan ze nog een punt boven Ajax volgens mij. Dus PSV heeft wel verloren. Die staan nu weer derde. Dus nou ja, we gaan het wel zien allemaal. Ik heb de show van Ruben gekeken. Was wel weer leuk. Ik heb Gouden Uur gekeken. Echt een hele spannende serie. Dat is op NPO 3. Dat is dus elke zondagavond. Dat is ook een miniserie van 6 afleveringen. Maar wel super spannend. Maar dan zit je er net lekker in en dan is het weer afgelopen. Dus dan moet je weer wachten tot, ja, in dit geval tot vandaag. Maar ik kijk het al volgende week weer. Maar het is wel echt een hele spannende serie. Ik heb ook nog eventjes de Code van Koppens teruggekeken van vorige week. Nou, dat was best wel ranzig. Want het was met dieren, met slangen en allerlei andere nare dieren. Dus dat vond ik best wel een beetje
Ik heb nog even GTA gedaan. Ik weet niet wel hoe ik deze opdracht moet doen, maar het is nog niet gelukt. Toen heb ik de vlog voor het grootste gedeelte al in elkaar gezet. Dat ging op zich wel goed. En daarna ben ik de Netflix-serie gaan kijken. Inderdaad wel tragisch, maar het gaat ook wel heel snel. Je merkt wel dat het een miniserie is, omdat het best wel in versnelde toestand gaat, zeg maar. Ik zal verder niet vertellen wat er gebeurde, want misschien ben je er zelf nog benieuwd naar. Maar het wordt wel snel in beeld gebracht. En ik heb even Roosgeuren op het kalender gekeken en dat was best wel treurig. Ik wist ook niet meer dat dit zou gebeuren, terwijl ik het al wel ooit een keer heb gezien. Maar ik wist dus niet meer dat het zo ging. Ik vind het ook jammer dat er maar 4 seizoenen op staan, dat er 6 zijn. Dus dat vind ik wel echt jammer. Maar goed. Ik ga zo even stofzuigen, even de groente afhalen. Ik ga even de Sinterklaas stickers plakken. Dus dat is wel eventjes leuk. Misschien nog even een stukje duimpainting en dan straks foto's maken. Dus die zal ik straks even laten zien. Ik zal nog proberen of ik jullie mee kan nemen met het plakken van de stickers. Maar ik weet dus niet of dat per se lukt. Omdat het een beetje lastig is. Omdat je dus tegen het raam infilmt. Het is ook nog best wel zonnig vandaag. Maar goed, ik ga het even proberen. Ik ga nu eerst even stofzuigen, muziekje aanzetten. En dan ga ik even wat dingetjes doen. De stickers zitten erop, maar het is niet echt heel erg goed voor jullie te zien, denk ik. Hier zit dan nog een tekstje. Maar ja, omdat het nu dus heel zonnig is, is het niet zo heel goed te zien. Maar ik vind het eigenlijk best wel gezellig. Ja, ik ben natuurlijk eigenlijk veel te oud voor Sinterklaas, maar hey, het is toch gewoon gezellig. Ik zal ook even de keuken laten zien. Ook echt heel erg leuk staan. Ik heb hier gewoon deze erop gedaan. Ik hoop dat jullie het goed kunnen zien hoor. Maar ik vind het wel echt heel erg leuk. Jullie kunnen nu trouwens ook nog beter de roze kleur zien. Ik zie je inderdaad echt bovenaan dat het nog wat meer moet. Dat had ik gisteren al wel verteld. Maar nu zien jullie net iets beter omdat ik nu meer daglicht heb. Maar ik vind het allemaal wel heel gezellig. En ik ben ook wel heel erg blij met mijn stickertjes. Nou, om een beetje in Sint-stijl te blijven heb ik ook de hamster van Sinterklaas en de piek neergezet. Ook wel gezellig. Ja, toch een beetje Sinterklaas. Ze houdt zijn stafje een beetje flauw vast. En volgens mij moet ik even zijn jasje recht doen, zie ik. Maar ik vind het wel heel schattig staan zo. Fotospulletjes gepakt. Ik heb hier allereerst van Essence 2 8 Hour Lip Liners in de kleur 04 Naïef. En de kleur 08 Passionate. Dan heb ik in hier Need to Mode Prime Color en Finish Powder Foundation. Maar die ga ik gewoon als poeder gebruiken. En hier de Trend Editie Pro Glaze, of eigenlijk Limited Editie Pro Glaze. En daar heb ik dus het oogschaduwpaletten en 2 lipsticks van. Hier komt trouwens nog een extra video van online. Ik had ook graag de highlightje willen hebben, maar die was echt overal uitverkocht. Dus ik ga hier nu eventjes foto's van maken. En dan is dat ook weer klaar. Zo, het eten is hier inmiddels weer op, maar ik heb dus net mijn hand bezeerd, want ik heb zeg maar mijn snoer bij de tv heb ik achter een gootje zitten. Dat gootje was op een of andere manier losgekomen. Dus die moest ik weer even erop maken. Maar die moest ik even erop slaan met mijn hand zo. Dat was niet zo'n heel goed idee. Maar hij zit wel weer vast. Maar dat doet een beetje zeer. Het eigentje was ook erg vervelend met foto's maken. Steeds ervoor lopen. Ging niet heel fijn. Ik heb nog wel even lekker diamond painting gedaan. Dat was allemaal wel lekker. Maar ik heb alles in ieder geval weer klaar. Alles is opgeruimd.
Ik moest alleen even de batterijen voor mijn flitser even opladen, maar die zitten er nu in. Ja, ik ben wel blij met alles wat ik heb kunnen doen. Gewoon eventjes, ik heb ook al het vlees vanmorgen in de koelkast staan om te ontdooien. De stickertjes zitten er leuk op. Ja, ik heb gewoon echt wel even lekker een lekker middagje gehad. Ik ga zometeen even lekker relaxen. Dan ga ik straks lekker douchen en eten. Vanavond nog één keer weet ik veel. Ik ga wel weer voor de laatste keer meespelen. Daarna heb je 5 live. Ik wil mijn nagels eventjes doen. En ik wil eigenlijk nog even kijken of ik het level doorkom nu met GTA. Dan ga ik foto's bewerken. En verder met mijn Netflix serie. En dan ga ik weer kijken naar... Suspect. Dus dat wordt verder ook de avond. Dus niet heel bijzonder of zo, maar wel gewoon eventjes lekker. Ik ga nu dan ook gewoon morgen weer zien, want ik ga nu verder toch niks meer doen. Dus ik zou bij deze zeggen, tot morgen. Een hele goede middag op deze maandag. Het is 14 november. Ik ben klaargemaakt. Mijn muis is er ook gezellig. Nou ja, ik ga zo meteen gewoon weer eventjes de klusjes doen, de katten bakken, de douche, de gang, de wc. En ik moet eventjes een heleboel was opvouwen, dus ben nog wel eventjes zoet. Ik heb gisteravond weer weet ik veel gespeeld, was de laatste, ik vond het ook wel goed. En ik kende eigenlijk maar 1 van de 3 gasten, dus dat was ook al minder. Ik heb ook een verkeerd stiekje in, merk ik. Ik kende eigenlijk alleen de jongen van de radio, Ingmar heet hij geloof ik. En de andere twee zeiden me echt totaal niks. En op zich ging ik eerst nog wel lekker van start, maar dan later dan wijkt het weer wat af. En dan wordt het dus steeds minder, dus dat was wel een beetje jammer. Maar ja, helaas. Toen heb ik 5 Live gekeken en ook mijn nagels gedaan. Ze zijn paars, ze lijken bruin of zwart zelfs een beetje misschien, maar ze zijn dus echt paars. Dat is dit kleurtje. Kan ik het nog lezen, jongens? 09 Purple Express heet die. Dus die heb ik aangebracht. Ik heb nog eventjes verder gestoeid met GTA. Het is helaas nog steeds niet gelukt. Hier ga ik waarschijnlijk weer heel lang bij vastlopen. Maar goed. Toen heb ik mijn foto's bewerkt. Toen ben ik lekker mijn Netflix-serie gaan kijken. Ik weet eigenlijk niet hoeveel afleveringen die heet, want het is dus wel een miniserie. Dus het kan zomaar zijn dat ik vandaag of morgen al met de laatste aflevering zit, omdat de tijd best wel snel verspringt. Maar moet ik even kijken. En toen heb ik weer Suspect gekeken, dus dat was verder prima. Dus ja, dat was het eigenlijk ook wel, dus niet heel erg bijzonder. Wel weer lekker aan mijn boek aan het lezen, is zo'n leuk boek, dus daar kan ik dan wel weer van genieten. Maar goed, ik ga nu eventjes aan de gang. Dan ga ik eventjes naar buiten om de zooi weg te gooien. Dan snel weer naar binnen, want ik heb eigenlijk helemaal geen zin. Maar ja, het moet toch gebeuren. En ja, dan ga ik hier eventjes lekker aan de gang. En nog straks maar eens even een was opvouwen. Ik hoef nog geen was te draaien. Moet van de week wel weer even, maar vandaag eventjes niet. Dus dan kan ik in ieder geval eventjes zorgen dat de boel weer netjes opgevouwen wordt. Maar goed, ik ga jullie in ieder geval weer gewoon meenemen vandaag.
Zo, hier worden de laatste brokjes inmiddels even opgegeten. Ik heb echt onwijs last van mijn rug. Maar ik heb alles wel weer klaar. Ik heb zelfs nog even de keukenkastjes schoongemaakt. Dan moet ik bovenop de keukenkastjes ook nog even heel goed gaan schuren, zodat dat ook weer schoon is. Dat is natuurlijk ook weer zo vet als spek. Maar ik weet ook niet of dat nu verstandig is, omdat ik daar natuurlijk aan het verven ben geweest. Dus moet ik even kijken. Maar ik voel hem nu in ieder geval wel heel erg. Maar goed, de was is weer eventjes opgevouwen. Er zit weer een nieuwe verfrisser in. Ik heb wel het idee dat die van de Action minder goed werken. Die verfrisser, omdat die hem soms niet pakt. Ik bedoel, de geuren zijn prima. En die in de keuken doet het goed. Maar die in de douche, die blijft een beetje problemen geven. En ik weet niet of die nou in de gang het ook goed doet. Dus mocht even jullie daar een oplossing voor hebben, hoor ik het graag. Want ik zit er een beetje mee te struggelen. Goed, ik ga nu in ieder geval even lekker relaxen. Dan ga ik straks lekker douchen en eten. Vanavond kijk ik weer Chateau Meiland. En ik denk dat ik nog wel even een spelletje ga doen. Ik weet nog niet wat. Dus moet ik even kijken. Ik ga een blogpost schrijven. Probeer nog even een blogpost voor morgen ook in te plannen. Dan ga ik mijn Netflix serie kijken. En daarna weer Suspects. Dus dat wordt verder ook wel de avond. Maar nu eerst zo even lekker relaxen. Wat drinken. Even bijkomen. Even die rug wat rust gunnen. Want het is zo irritant als je zo last van je rug hebt. Maar goed, ik ben het wel gewend. Dus wat dat betreft is het niet heel veel nieuws. Maar ik ben wel blij dat alles in ieder geval weer lekker klaar is. Goed, tijd om te relaxen. Dus ik zou bij deze zeggen, tot morgen. Een hele goede middag op deze dinsdag. Het is 15 november. Ik ben klaargemaakt. Ik ga zo meteen twee video's eventjes opnemen. En dan is dat weer gebeurd. En dan ga ik daarna nog eventjes, denk ik, diamond painten. Ik heb gisteravond weer naar Chateau Meiland gekeken. Was wel weer erg leuk. Daarna heb ik nog even de vuilste jobs van Nederland teruggekeken. Want ik heb nog best wel wat programma's zeg maar, op de band staan. Die ik dan toen de tijd heb opgenomen. Maar waar ik nog niet aan toe ben gekomen om te kijken. Dus ik probeer dat gewoon allemaal nu een beetje op te vullen. Dus dat was wel weer interessant. Ik heb nog even rollercoaster gespeeld. Ik ben nu zeg maar het vrije avontuur aan het doen. Maar ik wil eigenlijk wel een keertje de opdrachten gaan doen. Lijkt me ook wel een keer leuk. Wat ik bijvoorbeeld merk is dat je best wel veel units moet plaatsen waar de reparateurs uitkomen. Want er gaat best wel vaak wat kapot. En als dat niet dichtbij genoeg staat, gaat die reparateur er niet snel genoeg heen. En wat ik dan bij de computer gewend was, dan pakte je die reparateur op en die zette je dan echt zeg maar op het pad richting de kapotte attractie. Maar dat kan niet op de Switch. Wat wel weer even leuk om mee verder te gaan. Ik heb twee blogposts geschreven. Dat ging ook wel eventjes top. Toen heb ik mijn Netflix serie gekeken. Ik heb nog twee afleveringen als het goed is. Ik weet niet hoe het gaat eindigen. Want het leek allemaal best wel goed. Maar ik heb mijn twijfels. Dus dat moet ik maar gaan zien. En daarna had ik Suspects. En dat was ook alweer heel interessant. Ik vind het eigenlijk best wel een goede serie. Eigenlijk best wel jammer dat ze dat toen de tijd niet gewoon op televisie hebben uitgezonden. Want ik denk dat je dan best wel veel kijkcijfers had kunnen hebben. Omdat ja, niet iedereen heeft Netflix of Videoland. En ja, weet je, dat snap ik ook wel. Met al die streamingdiensten tegenwoordig. Er zijn inmiddels zoveel dat je eigenlijk gewoon niet weet van wat bij je past en wat je moet kiezen. En aangezien de prijzen ook zo gigantisch stijgen, snap ik ook wel dat mensen niet alles meer gaan afsluiten. Maar goed, ik heb lekker ook even mijn boek weer gelezen. Het was ook wel weer echt een heel leuk, het is echt wel een heel leuk boek. Het trekt me echt wel mee. Dus dat is ook wel weer fijn. Ik ga nu even stofzuigen en dan ga ik even de dingen klaarzetten om een video op te nemen. En dan gaan we straks nog even diamond painting doen. Dus dat is voor nu even de planning. Dus ja, ik ga even aan de gang.
heb alles er weer op zitten wat ik wilde doen. Ging op zich wel goed. Video's zijn opgenomen, alleen Mickey zat heel erg op de kattenbak te klieren en daar baalde ik ontzettend van. Want dan moet je steeds stoppen met filmen en ze bleef het maar doen. Dus ik weet niet wat het was. Toen ik klaar was kwam ze natuurlijk vanaf. Ik heb een beetje hoofdpijn, dus ik ga zo even een aspirintje nemen. Gewoon een beetje druk in mijn hoofd, denk ik. Ik denk dat dat bij mij wel eens tot hoofdpijn leidt ook. Lekker even diamondpainting gedaan. Dat ging op zich ook wel weer eventjes vlot. Dus ja, daar kom ik altijd wel even tot rust. Ik had even lekker een kleedje omgeslagen. Dat vond ik wel lekker, omdat ik het toch wel koud had. En inderdaad, ik ben nog steeds eigenwijs. De verwarming staat nog niet aan. Ik kreeg van jullie van ook al een reactie van waarom... ja, doe gewoon de verwarming aan. Ja, aan de ene kant wil ik het wel. Maar ja, ik wil gewoon... ja, ik ben gewoon heel erg bang met die hoge kosten en zo. Dat vind ik gewoon allemaal heel erg eng. Dus daarom durf ik ook eigenlijk gewoon de verwarming niet aan te doen. Dus ja, dat zijn gewoon een beetje de dingen waar je dus een beetje tegenaan loopt. En ik ben niet de enige, want er zo zullen heel veel mensen nu rondlopen. Ja, dat betekent wel dat je het gewoon wat meer koud hebt. Ik ga zo in ieder geval even lekker relaxen. Dan ga ik straks lekker douchen en eten. Vanavond heb je weer Bureau Arnhem. Vind ik altijd wel weer interessant. Dan nog even een stukje van Kees van der Spek kijken. Ik denk nog even dat ik een klein stukje rollercoaster wil doen. Dan ga ik de vlog verder afmaken en mijn foto's bewerken. Dan ga ik verder met mijn Netflix-serie en dan ga ik weer Suspect kijken. Dus ja, verder wel een lekker avondje. Maar zo eerst eventjes lekker een aspirintje, even relaxen. Ik heb het vooral hier zitten, de hoofdpijn. Dus nou ja, dat eigenlijk. Ik ga bij deze dan ook de weekvlog afsluiten. Ik hoop in ieder geval dat je het weer leuk vond om te zien. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren door op het rondje bij mijn gezicht te drukken. Daar hebben we de kleine plaaghoofd, hè? Ja, je zat te plagen, hè? Nou, heb je lekker gegeten. Nou weet ik niet meer waar ik was. Als je nieuw bent op mijn kanaal, kun je dus gratis abonneren door op het rondje bij mijn gezicht te drukken. Of op mijn kanaal zelf, er staat een rode button. Daarnaast staat het belletje. En als je die aanklikt, krijg je een melding als ik een nieuwe video heb online geplaatst. Misschien had ik dat net ook al verteld. Vond je deze video leuk? Doe dan zeker even je duimpje omhoog. Voor nu wil ik je in ieder geval heel erg bedanken voor het kijken. En hoop ik je bij een volgende video weer te mogen zien. Doei!